Andere overwinnaars waren Hoebeke in de 50cc-klasse met een gemiddelde snelheid van 79 km per uur, Piet van Doorselaar in de promoreeks aan 83 km, de Luikenaar Fissette in de 125cc aan 93 km, Roekset in de monobike aan 94 km, Aarts in de 250cc aan 97 km, nog eens Fissette in de 400cc Inter aan 93 km en de Pre in de 400cc Juniors ook aan 93 km per uur.